En dan staat er, gun jezelf geen rust en gun hem even een rust. Dit is wat God ons op het hart bindt. Dit is een feit wat God de kerk op het hart bindt. Open je ogen. Kerk, word wakker. Ga ontdekken waar ik mee bezig ben. Dat is zijn roep van vandaag. Dat betekent dat hij tegen de kerk zegt van, ga niet alleen mijn woord bestuderen, maar ga kijken waar ik mee bezig ben. Ga zien wat ik aan het doen ben. En onze ogen moeten daar echt voor geopend worden. Ik kan niets doen. Ik doe ook niets zonder dat ik het de Vader zie doen. Vroeger las ik die test altijd anders. Dan vertaalde ik dat naar hoe ik het deed. Dat je aan het bidden bent met God en dat je dingen vraagt en je zoekt naar een antwoord. Of je probeert de stem van God te verstaan, zeg maar. En toen opeens toen dacht ik, hé, maar Jezus zegt, die heeft het niet over spreken. Maar hij zegt wat ik de Vader zie doen. Dat doe ik ook. En dat is het bijzondere van deze tijd. Dat God ons steeds meer op het hart drukt. Zeker de kerken op het hart drukt. Ga proberen te ontdekken wat ik aan het doen ben. Ga dan actief op. Ga doen wat ik doe. Oké, dus gun jezelf geen rust en gun hem evenmin rust. Soms staan er wel eens mensen hier en die zeggen, ja ho, wacht even, een beetje meer respect voor God. Want je kan er niet zomaar tegen de Heer gaan lopen roepen, wilt u dat en dat gaan doen of wat dan ook. Ik geef altijd als antwoord, sorry Ros, maar hij zegt dat hier zo. En neem een heleboel voorbeelden van Amos, Micha, Mozes, David in de Gelopen van 44. Dan zegt hij op een gegeven moment, word wakker God. Het staat in de Bijbel genoteerd. God heeft het expres daarin laten zetten. Ons als kinderen van hem te uitdagen, ons te benaderen zoals hij dat zelf wil. Nou, wij zijn vader en moeder van 5 kinderen, zijn inmiddels getrouwd en hebben nog kleinkinderen. Maar toen ze nog klein waren, nou ik zie dat nog als de dag van gisteren vormen, dat er opeens zo'n klein hummeltje naar je toe komt, je zit aan je boek te trekken en je zegt, papi, jij hebt beloofd, donderdag, dan gaan we, nou ja, whatever. En wat doe je dan als vader? Zeg je dan van, hé, zit je aan mijn boek te trekken, man, ga weg. Je weet het ook wel dat ik dat beloofd heb. Nee, je zakt door je knieën, je kijkt hem in de oogjes en zegt, ja, papa heeft dat beloofd. Hè? En dan zegt hij tegen je, ja, maar kunnen we niet morgen gaan? En dan zeg je het even en dan zeg je, nou weet je wel, we zullen even met mama bespreken, want het is wel goed idee om het morgen te doen. Dan voel je hem, dit is de relatie die God de Vader onder andere met ons wil hebben. Dat wij als zijn kinderen zijn. En daarom is het zo dat als ergens het hart voor de Vader ergens voor brandt, dan moet ons hart daar ook van gaan branden. Dus we moeten, weet je, die liefde die God heeft voor Israël, die is 2000 jaar volledig ondergesneeuwd. Weet je wat we gezegd hebben als christenen? We zijn overal in dit boek. Maar het woord Israël staat, daar vullen we in de kerk. Dus al die zegeningen, die kunnen we op onszelf toepassen. Ja, dat is waar. Dat kunnen we, ja. Want we zijn in het gezin van de Vader opgenomen. Via Jezus hebben wij toegang gekregen tot de Vader. Maar, in eerste instantie, is dit bedoeld voor het Joodse volk. Dat is een van de oproepen die wij doen als wachters binnen de kerkhof. Dat is flink nadenken over de gevangenistheologie. Weet je dat de kerken in 1948 geschud werden? Dat er vele kerken waren, dat er theologen waren die tegen elkaar zeiden van, wat gebeurt hier? Er gebeurt namelijk iets wat in Gods woord staat. En wij hebben steeds tegen elkaar gezegd van, het is wel afgedaan. Het is verloren gegaan. Weet je, en als dat waar zou zijn, hè, dat God zijn volk uitgewist zou hebben en dat wij als kerk de volgende zijn, nou dan moeten we eens vreselijk uitkijken. Want zo best doen wij het niet als kerk. Dus misschien komt er dan nog wel tijd dat God tegen de kerk ook zegt van, nou jullie wist ik ook maar even uit, ga weer met wat anders beginnen. Ja.
Ja, dat geloof ik vanzelf ook niet. Dat kan niet waar zijn. Het Joodse volk, wat al eeuwenlang, zeg maar vanaf Abraham, een persoonlijke relatie met God de Vader heeft gehad. Die verbinding is nooit gebroken.